Zo heeft de centrale markt, de Vreedzame Markt, 10 weken lang eruit gezien. Lege stands, helemaal leeg, gesloten deuren. Maar dit zal allemaal vanaf komende vrijdag veranderen. De regering, in samenwerking met de marktleiding, die hebben het besluit genomen om de markt helemaal open te stellen. In eerste instantie wilde men dat gefaseerd doen, maar marktmeester John Lecton geeft aan dat wanneer de ene nu aan de beurt is, de andere marktventers pas over 10 tot 20 dagen aan de beurt zou zijn. En dat zou weer voor de nodige ruzies, dat zou weer voor de nodige frustraties zorgen. Vandaar dat de markt helemaal open gaat, maar wel dat elke standhouder ervoor zorgt dat ze desinfectants bij zich hebben, hand sanitizers, en bij de 2 grote ingangen van de markt, daar zal men de handen moeten wassen alvorens men de markt betreedt en ook wanneer men naar de buitenkant gaat. Men is nu bezig met de laatste voorbereidingen te treffen. De standhouders, alle standhouders, die zijn opgeroepen voor morgen donderdag van 8 tot 2 uur om hun stands op te ruimen en in te richten. En de marktleiding die is zelf bezig om de laatste hand te leggen aan wat andere werkzaamheden, zoals de verlichting en andere zaken. We voeren u naar dit verslag waar wij spraken met marktmeester John Lecton. We staan er nu hier voor een gesloten markt, maar dit zal vanaf vrijdag anders zijn. Precies. We hebben gepland met de DC samen dat we de markt vrijdag openen. En ik heb u gevraagd hier te zijn. Uw programma heeft een echt dikke kijkcijfer. Vandaar, zodat ik die mensen kan informeren. Wat we van die marktventers eisen, is dat ze allemaal een hand sanitizer moeten hebben. En we gaan ook strepen trekken. Dat doen we morgen, vandaag en morgen. 2 meter afstand. En ik vraag ze of ze donderdag kunnen komen om hun kasten, hun bergruimte op te ruimen. Het is morgen van 8 uur tot 2 uur dat ze hun kasten opruimen. Want vele van ze hebben hun spullen gelaten. En als ze dat kunnen opruimen, en zodat we vrijdag kunnen beginnen. En ik zou ze vragen dat ze hun medewerking verlenen, dat alles vlot verloopt. En de verantwoordelijkheid is aan hunzelf en marktbezoekers. We zijn allemaal volwassenen. Er is genoeg informatie, constant, nu al 10 weken, dat men weet hoe men zich moet gedragen. Dus als we daaraan houden en we gaan strenger op letten. En voor de groothandelaren, het was gebruikelijk zomerregenes dat die groothandelaren hier 2:30 in de ochtend naar binnen mochten gaan en die marktventers om 3 uur. Maar door die partiële lockdown mogen ze pas 6 uur naar binnen. En die marktventers 7 uur. Maar ik zie het als een probleem. We kunnen die groothandelaren, nu staan ze hier van 7 uur tot 11 uur. Maar doen we dat, dan gaan ze hun producten verkopen voor die marktventers. En dan blijven ze tot 11 uur. Dus ze gaan even hard verkopen en dan gaan ze die marktventers concurreren. En dat kunnen we weer niet hebben. Dus ik heb met de DC besproken dat die groothandelaren die hun groenten hier ter verkoop stellen voor die marktventers, dat zij 6 uur hier mogen zijn tot 8 uur. Dat die marktventers hun producten kunnen kopen en dan gaan zij weg. Dat die marktventers een vlotte verkoop kunnen hebben. We zijn ook bezig met mevrouw Vera, overste. Dat die mannen pasjes kunnen krijgen, het is nu in de markt. Ik moet ze allemaal registreren. Dat die mannen pasjes kunnen krijgen, dat ze eerder kunnen komen, zodat ze zo tegen 4 uur, 3 uur in de markt kunnen zijn. Zodat hun groente eerder verkocht kan worden aan die marktventers. En ze gaan wel klagen met de rest, maar als u even nagaat dat die marktventers 10 weken lang inkomen ontbeerd hebben. En zij hebben flink verkocht. En dit moeten we samen doen, dus ik hoop dat ze rekening gaan houden, dat ze 8 uur uit de markt moeten gaan, dat die marktventers zijn waar aan de man kunnen brengen.
En u zei het al, heer Lecton, de totale markt zal opengaan. Ja, de totale markt zal opgaan. Daar gaan we streng letten. Ik heb het ook net besproken met de heer Lichoy en de heer Kasje, die marktventers vertegenwoordigen hier onder de markt. En we zijn allemaal samen overeengekomen hoe we dat allemaal gaan doen. Dus die marktventers moeten een busje hebben met desinfectant. En eenzelfde geldt ook voor de Vreedzaammarkt? Jawel, voor de Vreedzaammarkt ook. Toch? En die groothandelverrassers moeten ze even wachten. Ze gaan van, laten we zeggen, 6 uur. Of 6 uur, ja, half 6, 6 uur. Tot 8 uur in de markt mogen zijn. En dan moeten ze gaan. Ze moeten niet klagen, want ze hebben 10 weken terwijl die marktventers inkomen ontbeert, hebben ze flink verkocht. En we moeten er samen dus laten rekening houden. En we gaan ook streng opletten. Want ik ga die marktventers niet door die groothandel laten concurreren. Want ze verkopen groot en klein aan de man. En zij willen groente niet terugnemen. Dus het gaat zelf iets goedkoper bij hun weg. En daarop ga ik streng letten. En de markt blijft normaal open, zoals we dat gekend hebben, normale openingstijden? Ja, we gaan proberen het normaal open te houden. Maar als het een beetje moeilijk gaat, dan gaan we het houden tot 1 uur. Maar nu is er besloten om het gewoon tot 4 uur te laten draaien. En ik zie dat jullie als marktleiding wat voorzorgsmaatregelen hebben getroffen. Zo zie ik dat bij alle hoofdingangen wasbakken zijn geplaatst. Nee, al over 2 hoofdingangen. En de afvoer en aanvoer moeten we nog even aanbrengen. En that's it complete. Zeker een bedrijf heeft ook aangegeven dat ze gaan sponsoren. Dus ze gaan sponsoren met die, hoe heet dat ding? Met spuitjes met desinfectant. Dat we bij die andere ingangen kunnen zetten. Ik vind het zo jammer dat ik het bedrijfnaam van het bedrijf niet opgeschreven heb. Maar zij gaan sponsoren. Ik ben heel blij. En ik zal het bekendmaken hier van die dag wie die mannen zijn. Dus van hun kregen we een paar galons met desinfectant en ook die spuitbusjes. En dat zetten we bij die andere ingangen, maar die 2 ingangen voorin van de markt, daar zetten we een wasbak. En dan gaan we ook een zeep daar plaatsen, dat die mensen handen kunnen wassen. Maar we hebben gezien, heer Lecton, dat in de periode dat de markt gesloten was, u niet stil hebt gezeten. U hebt die periode gebruikt om de markt schoon te wassen? Ja, dat hebben we zeker gedaan. We hebben de markt helemaal gewassen. Ja, maar dat kwade tongen praten dat de markt niet schoon is. Er lopen ratten hier rond en maden. Maar ja, niet ieder kan meegaan. Zo zijn wij mensen geconsumeerd. Ik neem ze ook niet kwalijk. Maar de markt is helemaal gewassen. Ik ben trots op die jongeren van Blauwgrond. Ik had 10 jongeren van Blauwgrond. De brandweer, de heer Oosterling en personeel van de markt zelf hebben de markt schoon gewassen. Ik ben heel dankbaar. En de markt is iets zelf, de markt is heel schoon. Dus concreet, heer Lecton, alle standhouders kunnen vanaf morgen, donderdag, naar de markt vanaf 8 uur tot 2 uur om hun stands op te ruimen en in te richten. Precies. Ik vraag ze dat ze het doen, want we moeten, vooral in die infectiefase, we moeten echt opletten. Want wij gaan ook opletten. We gaan ze schorsen, we gaan ze beboeten, ze mogen het weten. Want ik wil niet hebben dat de markt open gaat en door ons gedrag hier onder de markt dat die weer moet sluiten. Begrijp je? Het gaat om broodswinning van mensen en dat gaat bijna om 3000 mensen. Dus we gaan echt niet mee grappen dat een paar grappenmakers het gaat bederven voor anderen. Dus we gaan echt streng letten. Je moet je dispensant hebben en je gaat die regels volgen. Dat ik wil niet hebben dat de markt weer dicht gaat. En u sprak over kwade tongen, heer Lecton. Maar dezelfde tongen kunnen ook zeggen dat vrijdag de markt open gaat, maandag er verkiezingen zijn, dat daarom de markt open gaat. Oh nee. Kijk, we zaten te discussiëren of de markt gefaseerd open zou gaan. Maar ik was er tegen, omdat de markt telt 3000 mensen. Stel dat ik 100 mensen de gelegenheid zou geven. Dan volgt die man bijna weer na 30 dagen. Wat gebeurt er met zijn producten dat hij gekocht heeft? En dan ga je weer horen van ze willen vergoed worden, bla bla bla. En ik denk dat het rustig gaat gaan, meneer Ganes. Want vooralsnog die lijnbussen nog niet rijden. Dus ik denk van, als die lijnbussen gaan rijden, is het goed al zo'n beetje onder beheer. En dat
En dan dat die vlot gaat lopen. Maar voor nu, het hoeft niet gefaseerd te gebeuren, omdat die lijnbussen nog niet reden. En die lijnbussen brengen meer, die marktbezoekers naar de markt. Toch? Maar ik wil nog eens benadrukken van, men gaat zich moeten houden aan de regels, want we gaan niet meegrappen. Ik ben verantwoordelijk voor iedereen hier onder de markt, maar ook mijn personeel. Begrijpt u? Dus we gaan niet tolereren dat men losbandig gaat zijn. De markt is ergens, de markt is een markt. Iedereen weet wie de markt is. De juffrouw zelf weet de markt zoveel keren gestigmatiseerd, de leerkracht en gebagatelliseerd. Ja, je gaat vis verkopen onder de markt. Mijn god, mijn klas ligt op een markt, begrijpt u? Maar wij willen wat orde hebben, omdat je er rommel niet kan ordenen. Begrijpt u? Dus we gaan extra opletten. Ze moeten de voorschriften volgen. We gaan op die mededelingborden nog plaatsen wat en wat. En dat bedoel ik, ik zeg voorschriften, de voorschriften van die COVID-team. Dat ga ik geen voorschriften van mijn elektron zijn. Die gaan we strak na moeten leven. En als dat gebeurt, dan denk ik dat we goed zitten. Ja, dus aan de hand, als ik het goed begrijp, heer Lekton, aan de hand van hoe de standhouders zich zullen gedragen en ook de consumenten, dan besluiten jullie of jullie op dezelfde voet doorgaan. Precies. En daarom vraag ik van dat ze zich keurig gaan gedragen onder de markt. En dat jullie nu ook werken aan de verlichting? O ja, zeker. Kijk, de verlichting, gisteren heb ik nog 150 ledlampen moeten kopen. Het is vreselijk duur, wat heeft gekost, 9000 $, zoveel. Dus er gaat heel veel geld in de markt. De markt vindt dat Lekton en Jamoni, dat Lekton het ik 30 gulden. Irriteert Lekton neemt 30 gulden bij alle markt verder. Ieder boel nonsens, maar ja. We gaan daarover niet praten, dat is de bedoeling niet. Dus we hopen dat alles vlot verloopt. Want ik zeg u, wij hebben de verantwoordelijkheid over de marktventers hier. En wij moeten zorgen, het is geen grap. Jarenlang dat ze huur- en beroepswinning doen en dit moet behouden blijven. Ik ben voorstander van het moet behouden blijven. En we moeten zorgen dat gezamenlijk dat alles vlot verloopt. Die groothandelaren verzoek ik nog een keertje dat ze hier van 6 uur tot 8 uur gaan zijn. Want ik kan ze niet in de gelegenheid stellen die marktventers te bekonkeren. Dat is over de marktventers die te komen. En ze moeten niet gaan klagen, want 10 weken lang hebben ze flink verkocht. Dus gun die marktventers ook. We gaan daarmee ook niet grappen. We gaan schorsen, we gaan beboeten. Want meestal is het zo dat mensen alleen maar begrijpen als ze moeten betalen. Je probeert te praten. Je wil geen sancties toepassen omdat je denkt van als men het begrijpt dat het beter gaat zitten. Maar de markt is de markt. Begrijp je? En daarom ben ik hier niet geliefd bij Mareganes. Hier zoek ik geen liefde. Hier werk ik voor dat geld dat de DC me betaalt. Thuis zoek ik liefde. En als ik thuis geen liefde krijg, slijk die hele microwave en die DVD kapot. Maar, ja. Dus grap aan een stok. Ik hoop, ik weet dat ik op die marktventers kan rekenen. Ik werk al 3 jaar met dat ik op die marktventers kan rekenen. Dat dit ding een goed verloop gaat hebben. Want een heleboel verlangen naar de thee. Ze komen bij me. Enig is opgevallen dat ze hier relaxed uitzien. Ze hadden eigenlijk rust nodig. Maar ja, aan de andere kant raken ze weer gefrustreerd. Want inkomen nog dit. En ik ben ook blij dat de regering voorgenomen heeft om die mensen die hun baan kwijtgeraakt zijn of die mensen die niet konden werken in deze tijd, dat ze zo gaan vergoeden. Dat gebeurt aan de Gongreepstraat. Ze komen bij van meester, ik heb mijn geld al ontvangen. Ik ben vreselijk blij daarmee dat de regering dat heeft kunnen doen. En die organisatie die hun belang hierbij hebben gesproken, die voorzitter heeft al gesproken met die mensen die erover gaan. Dus hij gaat die mensen hier registreren, zodat hij met 1 bunch bij die mensen kan gaan. Want het is vreselijk druk daar, dat hij met een bunch kan gaan, dat die mensen hun geld vlotter verdienen. Dus het gaat de goede kant op. Maar men doet het of het de schuld van de regering is. Dat irriteert een beetje, omdat als je kijkt naar acties die mensen voeren, net of naar regering expressie contapsani. Ik bedoel van, we zijn in een pandemie, we moeten rekenen toch. Ik bedoel van, we moeten het samen doen. We hebben kinderen en kleinkinderen die hier nog moeten leven. Ik bedoel van, zit zandboom, dus we moeten ook rekening gaan houden. Maar ja, zo zijn wij Surinamers eenmaal geconsumeerd. En tot nu toe, meneer Ganes, zeg ik van dat God Surinamer is. Want het gaat mooi met ons. Toch? Het gaat echt mooi met ons. En dat gadoan kan je naar krachtie dat hij. Allahu Akbar. Na ewan kan je naar krachtie. Dus ik zeg, niet disrespect, maar Allah heeft
Allah is Surinamer. Met Luku Sernang. En daarom scoren we wat dit betreft. De regering moet ook een compliment maken. Vanwege hun aanpak dat we safe blijven. Dus laten we gezamenlijk als volk de regering ondersteunen in deze. Dat het beter gaat. En dat ook sa abigis kwalisi.